Ja, goedemorgen. Goedendag. Hey, goedendag. Leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video. Ik ben hier samen met Hanneke nog steeds in Noorwegen. Prachtig plekje hebben we hier gehad in de haven. En we hebben net wat drinkwater bijgevuld. Naar het toilet geweest. Hanneke heeft lekker gedoucht. De haren gewassen natuurlijk. Dus we hebben hier wat drinkwater getapt. Ideaal. Super plekje. En ja, wat ik verder nog wilde zeggen was, super plekje. Bedankt. Voor de makrelen van gisteravond, 2 stuks gevangen, super. En we gaan nu weer verder naar het noorden. Andenes, dat is de eindbestemming. Daar hebben we wel leuke activiteiten op de planning staan. Check. Ja, we gaan weer. We gaan rijden. Geniet van de mooie beelden. Kom eens aan. Aan het genieten van het uitzicht hier. Wat een prachtige wegen zeg. Wow. Wij gaan een hike zetten. Samen met z'n tweeën gaan we omhoog. Het duurt 4 uur ongeveer, 8 kilometer. Op en neer. En dit wordt wel een flinke klim. We moeten hier helemaal omhoog, hier helemaal naar achter. En dat wordt pittig. Zoals jullie van mij weten, ik ben niet zo ster in omhoog lopen. Maar goed, ik ben met Hanneke, dus we trekken elkaar er wel doorheen. En ik denk dat ik toch al te warm gekleed ben. Dat ben ik altijd. Ik ook, ja. Ah, jasje uit straks. Boven staat ons een prachtig uitzicht te wachten. Let's go. Oeh, een stukje gedaan. Maar ja, zoals altijd, ik heb me veel te warm aangekleed. Wat nieuw. Dus ik ga even mijn base layer uittrekken. Ga ik even doen. Ik dacht, ik trek gewoon heel mijn afritsbroek af. Beter. Nou, ik ben er klaar voor. Jij ook, schat? Zeker. Mooi, we gaan. We hebben nog maar een klein stukje gedaan. Zo'n stuk van dit stuk. Dus ik zou willen dat ik een korte broek hebben. We gaan omhoog. Want bij mij gaat er niks meer vanaf dit huis. Oeh, jammer. Nee. Goed, we moeten het mee doen. 186 is een afslag. Zullen we ook even meten? Dat is goed. Nee, is ook geen. Dat kan niet. Jawel. Sport is hard, schat. Heb ik toch wel eens gezegd al? We zijn er bijna, joh. Ik ben trots op haar. Ze gaat met zo'n gierige hartslag. Neem af en toe even pauze. Het is staal omhoog. Dit wordt even een pittig stukje. Over de rotsen klimmen en klauteren. Maar so far so good. Trots op Anneke. Lekker schat. Als je dit later terug ziet. Toppertje ben je echt. We komen er wel.
Het is hier werkelijk waar fantastisch, echt. We zijn een kwart voor vijf begonnen en er zijn een paar mensen mee omhoog gekomen. Geweldig, echt. Maatjes, jullie liggen lekker te chillen hier. Is ook zwaar hè, de reis voor jullie. Ja, geweldig. Bijna boven, lief. Trots op jou. Iedereen is trots op jou. Uh-huh. Let's go, schat. Toppetje. Boom. Holy shit. Wat is dit vet, hé? Zo ongelooflijk mooi, echt. Ik kan niet over ophouden hoe prachtig dit is. Het uitzicht is mooier dan Trolltunga, denk ik wel. Nou, dat weet ik wel zeker eigenlijk. Begrijp me niet mis, dat was natuurlijk fantastisch. Maar dit is echt next level. Heel andere koek gewoon. We gaan dronen, iedereen is weg. Oh, daar lopen nog mensen. Maar ik ga ze nog dronen, boeit mij. Komt de beelden aan. Geniet ervan. Wauw, wat fantastisch, schat. Let's go. Even goed kijken waar ik loop natuurlijk, want hier is die klip, die rots, die steile wand naar beneden. Kleine lichtelijke hoogtevrees. Maar zo ongelooflijk gaaf om hier te zijn. Nee. Hoi, yo. Hoi, yo, schat. Oh, sorry. Sorry, ik moet niet enthousiast zijn natuurlijk. Schat, lekker. Yes, wat vet zeg. Ongelooflijk gaaf. Gruwelijk. Nou, we hebben een paar leuke foto's. Schattige lieve fotootjes. Oh, ja, helemaal paniek man. Zie je daar op die een beetje trillende beentjes jij? Tuurlijk. Is het goed? Kan ik al? Is het klaar? Nee, was leuk. We hebben mooie foto's gemaakt. Ja, en nu hebben we hier een uurtje gestaan denk ik. Zoiets. Leuk. Gaan we weer... naar beneden toe. Ja, we zijn er bijna, boys. We doen het even rustig aan, als jullie het niet erg vinden. Of dames, hè? Dames. We zijn helemaal kapot. Het is 9:45 en we gingen 4:45 gingen we weg. Dus we hebben er 5 uur over gedaan, waarvan 1 uur boven chillen. Woe. Schat. Schat is moe. We gaan een stukje terug. We gaan naar die camperplaats die ik van boven heb gezien. Kijk, dit plekje bedoelde ik dus. Daar is die hike. Daar verderop, daarboven ga je omhoog. En er stonden daarboven, dus ik dacht, hey, daar staat een camper. En die camper die staat daarachter. En het volgende. Nou, we hebben natuurlijk lekker gehiked. Stinken een beetje, hè? Gezweet en gedaan. Dan wil je natuurlijk toch even douchen. Dus dit is de buitendouche, dames en heren. Wat we dan doen? We pakken water, stoppen in deze emmer. En ik denk dat ik iets minder ga doen omdat we nu met z'n tweeën moeten douchen.
Dan hebben we daar de douchekop. En deze stop binnen 12 volt. Ja, dat is in een andere video. Hoe je kan zien hoe ik zeg maar allemaal de stroom regel. Dat is helemaal top natuurlijk. En ja, Hanneke kookt even warm water in de grote pan. En dan hebben we straks gewoon lekker lauw. Een beetje warm water. En dan kunnen we even lekker douchen of frissen natuurlijk. Het is natuurlijk een pistraal, maar hey, ik sta hier gewoon in blote pielemoos. Met dit uitzicht te douchen nou. Werkelijk waar, fantastisch. Heerlijk. Zo. Oh. Lekker warm. Het is inmiddels 11:30. Geen grap, 11:30. 11:30. En het is nog steeds dit buiten. Dus lekker. Beetje laat, maar hey, heerlijk. We gaan lekker pasta pesto eten. Bedankt voor het kijken naar deze video. Blauw duimpje omhoog. Abonneer op mijn kanaal. Kan u beneden, is natuurlijk helemaal gratis. Alleen voor jou. Dus nu meteen even klikken. Tot de volgende. Ciao. Het is nu 12:30 s'nachts. Ik moest er even plassen. Maar goed, kijk maar even naar het licht. Om 3:00 gaat de zon op. En dit blijft dan zeg maar tot 3:00. Zo, als dit. Bijzonder. Heel sick. Wat een plek ook. Nou, ik ga weer naar bed. Met rusten.